Vandaag is Henrik afgereisd naar Heerden. In het midden van het dorp ligt daar de Johanneskerk, waar ze met veel plezier de kerk hebben gebruiken. Welkom bij Donkey Mobile, door het hele land. We zijn hier te gast bij de Johanneskerk in Heerden, die gebruik maken van een kerkapp van Donkey Mobile. Ik ben heel blij. William van de Vrucht, kerkrentmeester hier bij de Johanneskerk, die wil ons te woord staan over een kerkapp. William, kun jij iets vertellen over jullie kerk in eerste instantie? We zijn hier dus in Johanneskerk in Heerden, een echte dorpskerk. We zijn een hele grote kerk, veel mensen. Veel leden op papier, die niet altijd allemaal in de kerk komen of kunnen komen. En daarom zijn ook juist de communicatiemiddelen heel erg belangrijk voor hen. De keuze gemaakt, dan wordt de app geïntroduceerd. Ja. Wat voor dingen hebben jullie daarvoor gedaan? We waren even zoekende. Ik moet zeggen, we hebben daar hele goede tips van gehad. Van Roos, die voor ons de kerkmanager was. Ja. Dus het was heel fijn om ook die praktische tips te krijgen. Dat hebben we ook uitgevoerd. We zijn begonnen met een stuk introductie in ons kerkblad. Omdat dat de meest voorkomende vorm toen was. En we hebben presentaties gegeven aan de diakonie, de kerkrentmeesters, de kerkenraad. En zo zijn we stap voor stap verder gegaan. Natuurlijk commitment van ook dus de sleutelfiguren in de gemeente. Omdat je toch met z'n allen dat samen moet gaan oppakken. Vervolgens hebben wij presentatie gedaan hier op de Beamers. En denk ik voor mezelf het meest bijzondere moment was toch om het op de desbetreffende zondagochtend hier te kunnen presenteren voor de kerk. En dat je dan echt alle aanmeldingen ziet binnenkomen. En dan begint het echt, echt te worden. En dat was denk ik een heel mooi moment. We zijn bijna een jaar verder en als je dan terugkijkt, dan zie je pas eigenlijk hoeveel dat eigenlijk geweest is. Dat ervaar je soms niet zo gedurende de week of de maand. We hebben bijvoorbeeld initiatieven gehad, de pastorie stond leeg. Wij konden daar een Oekraïense gezin opvangen, mede dankzij de diakonie. 1 of 2 berichtjes in de kerkapp en het begon te lopen. Ja. En eigenlijk binnen 24 uur tot maximaal 48 uur was het hele huis compleet ingericht. Mensen kwamen spullen brengen en 2 dagen later kon het gezin erin. En het was echt wel een kippenvel moment. Mooi. Als je dan die foto's ziet. En binnen 2 dagen dus de hele pastorie vol met meubels? Binnen 2 dagen met meubels, zelfs een warme maaltijd aan het eind en een bosje bloemen op tafel. Dus dat was, was een bijzonder moment. Ja. Ja. Nou ja, dat is ook de kracht van de kerk, denk ik. En het leuke is ook dat het eigenlijk het digitale ondersteunt, de fysieke verbinding en het werk. Ja. Ja. En dan andere voorbeelden zijn één berichtje in de app. Er is een concert van Sela, wie gaat er mee? En dan zie je eigenlijk 45 mensen die zich aanmelden. En dat wordt georganiseerd, logistiek, en het is geregeld. Mooie voorstellen. Wat is voor jou nou, William, de meest bijzondere groep in jullie kerk? Ik denk toch dat de lief en leed groep is. Dat is ook een algemene groep, waar iedereen gelijk inkomt bij het aanmelden van de app. En wat je daarin ziet is bijvoorbeeld een nieuw gemeentelid die zich introduceerde. En dan eigenlijk berichten krijgen van, ik ken je nog niet, maar ik hoop je snel te ontmoeten. En dan zie je eigenlijk dat iemand toch heel goed en makkelijk wordt opgenomen in de gemeente. En die heeft zichzelf eigenlijk gelijk goed geïntroduceerd. Ja, warm welkom. Iedereen herkent haar. Ja. En ook afkondigingen worden daarin meegenomen. Geboortes, mensen die naar het ziekenhuis gaan, die zijn teruggekomen. En wat voorheen was dat eigenlijk niet mogelijk natuurlijk, omdat je met privacy zat. En nu kun je toch binnen de groep lief en leed, of wij binnen de kerk en de omgeving, op een veilige manier met elkaar delen. Ja. Dus daar zie je eigenlijk altijd de meest bijzondere en mooie berichten in voorbij komen. Ja, mooi ook om te horen, die betrokkenheid eigenlijk die het stimuleert. Ja. En dat is precies wat we ook hopen bij Donkey Mobile. Ja. Dus mooi om bevestigd te zien. Ja. Maken jullie ook gebruik van inspiratiefeeds in de app? Dingen die jullie toevoegen? Ja, via een mailing die we kregen van Donkey Mobile hebben we daar vanuit de Inspire-omgeving hebben we ons daarvoor aangemeld. En dat heeft resulteerd in een advent leesplan. En met Pasen doen we dat. We hebben de tekst van de dag, die ook heel mooi is. Ja. En waarbij het altijd net voelt of dat je juist op dat moment soms ook juist de juiste tekst voor je krijgt. En dat is ook wel de reactie die je terugkrijgt van mensen. Dus, mooi. Dus dat is wel mooi. William,
Heel hartelijk bedankt dat jij ons een letterlijk inkijkje in deze kerk hebt willen geven. Figuurlijk in jullie kerk hebt meegenomen in Hervormd Heerde. En we blijven graag van Donkey Mobile op de hoogte bij jullie. Ja, Luc, bedankt voor het aanleveren van de app. Eigenlijk van onze Hervormd Heerde app, want zo voelt het echt. Het is echt een app van onszelf, niet alleen omdat ons logo erop staat. Maar ook als we dat als gemeente samen mogen doen. Het is voor ons echt verrijkend geweest als gemeenschap. Dus ook jij bedankt. Nou, dat is heel goed om te horen. En mocht u denken van ik wil ook wel zo'n app. Of bent u nieuwsgierig naar wat er allemaal in de Donkey Inspire omgeving staat. Op onze website vindt u informatie over onze app. Maar ook de volledige Inspire omgeving waarmee u uw huidige kerkapp kunt verrijken. Met waardevolle informatie, content van andere aanbieders. Zien we u daar? Deze ezel trekt verder door het land. Tot de volgende keer.